Een hennepkwekerij die we aantreffen, die zijn steeds vaker groter. En we doen meer onderzoek aan de voorkant. Dus we gaan niet meteen meer naar binnen in eerste instantie. Maar we verzamelen meer informatie omheen, zodat we die crimineel ook daadwerkelijk een tik kunnen geven. En dat zien we dus ook wel in de resultaten. We zijn hier in een cocaïnewasserij. En dat begint met het product waar de cocaïne in gewassen is. In dit procedé wordt het eruit gewassen met chemicaliën. Vervolgens wordt het gekookt in een magnetron, zoals je daar ziet staan. Dan wordt het hier gewogen en worden de blokken van gestanst bij de pers. Deze oefenlocatie van de politie simuleert een echt lab in het klein. De grote werkelijke labs worden steeds vaker aangetroffen in Overijssel. Net als de dumping van drugsafval. Nou, ergens baat het ons zorgen dat ze er zijn, maar het doet ons goed dat we ze aantreffen. En daar hebben we uiteindelijk ook wel echt de burger voor nodig, zeg maar. Hè? Want uiteindelijk zijn ze steeds vernuftiger in het bedekken en verdekte opgaan in ons gebied. Nou zien we in Overijssel natuurlijk ook dat we, en ook in Gelderland, maar met name in de buitengebieden, dat de kans heel groot is om niet gepakt te worden. Dus we zijn echt afhankelijk van de opmerkelijkheden die bewoners signaleren en die dat vervolgens ook met ons als politie gaan delen. Dan zijn dat voor ons aanknopingspunten waarop wij onderzoek kunnen starten. Grote drugslabs zoals de cocaïnewasserij in Overdinkel leveren criminelen miljoenen euro's op. Maar dit geeft vaak ook veel schade voor de natuur en de omgeving. Ook voor politieagenten is het betreden van zo'n lab vaak niet ongevaarlijk. Nou ja, er wordt natuurlijk met chemicaliën gewerkt om de cocaïne uit te kunnen wassen. En dat brengt natuurlijk dampen met zich mee en die zijn voor de politie kunnen die heel gevaarlijk zijn. Dat er in Overijssel steeds meer labs ontdekt worden, verbaast de politie niet. Het lijkt steeds maatschappelijker aanvaard te zijn dat je als je naar een festival gaat gewoon een pilletje gebruikt. Dat als je even langer door moet werken je cocaïne wenst te gebruiken. Ja, dat zit allemaal wel achter de vraag naar het aanbod waarin de criminelen in voorzien. En dan zie je dus dat er locaties ontstaan, maar ook veel dumpingen uit voortvloeien. Daartegenover staat dat de politie veel minder hennepkwekerijen ontmantelt. De politie heeft er minder aandacht en capaciteit voor. Toch zijn die kwekerijen er nog steeds. Een hennepkwekerij die we aantreffen, die zijn steeds vaker groter. En we doen meer onderzoek aan de voorkant. Dus we gaan niet meteen meer naar binnen in eerste instantie. Maar we verzamelen meer informatie omheen, zodat we die crimineel ook daadwerkelijk een tik kunnen geven. En dat zien we dus ook wel in de resultaten van de ontnemingen. Dus we hebben echt meer crimineel vermogen af weten te pakken van minder kwekerijen. Dus dat is uiteindelijk iets waar we van denken. Crimineel meer in de kern te kunnen raken. En dat wordt naar jullie gevoel steeds meer of zien jullie dat ook in cijfers terug? Nou, we zien in ieder geval in de cijfers terug dat wij meer locaties ontmanteld hebben. Hè?